Sato. Medic gaat het proberen. Zo! Jakob Medic is 1,92 meter, kan goed koppen. Maar hij kan nog wel wat meer. Wat een debuut. Van, nou, toch zeker een meter of 30 poeiert hij die bal in de kruising. Waanzinnige knal van Jakob Medic. Bergwijn. Goeie versnelling. Bergwijn doet het. De nieuwe aanvoerder van Ajax zorgt ervoor dat de marge 2 wordt. Sven juicht. De Johan Cruijff Arena juicht. Want de man die de aanvoerdersband kreeg van de nieuwe trainer Marie Stijn beloont dat hier met een goede actie tussen twee man door. Maar dit is een actie zoals we hem kennen. Keurig afgemaakt. 3-1 Ajax. En weer terug van Tahirovic. Dat zal Kudus Klaassen. Geweldig gedaan door invaller Klaassen. Het is 2-2. De manier waarop hij voor zijn tegenstander komt, dat is klasse. Voorzet van Kudus is vlijmscherp. Let dan op de loopactie van Klaassen. Die komt voor Horemans. Die doet er alles aan om het Klaassen onmogelijk te maken om die bal binnen te schieten. Toch krijgt hij zijn rechter tegen de bal. Dan is het 2-2. Brobby. Ruzie met de bal. Brobby. En 2. 2. Het is weer Kudus. 18e minuut. Kudus. Brobby doet het. Lijkt eerst die bal kwijt te raken. Taylor geeft hem aan Kudus. En 0-2 in 18 minuten. Maar het komt wel verrassend op voorsprong. Misoui van afstand. Aanvoerder vandaag van Jong Ajax. En hij passeert Yannick van Os.